Hier achter mij bij de Ronriep een bui, een stevige bui die het oerkwam. En het wie een ik stevige bui met tonger, hagel, windsterten. En dan joen en vannacht, dan zucht het er beter uit. En morgen wordt het een mooie dag. Dus de verwachting. Joen en vannacht flinke opklarings, temperaturen 5 tot 10 graden. De hegere temperaturen op de eilanden, legere temperaturen in het oosten en het zuidoosten. De wind uit het zuiden en het zuidwesten waait, letter in de nacht vrij krachtig in het kust- en watergebied. Morgen, een mooie dag, positief. De zon is erbij, ik wil bewolking, het blijft droog goed dag. En de temperaturen ben ik positief. Ik denk dat we uitkomen tussen de 18 en de 20 graden. Een noffelijke temperatuur. En een noffelijke wind uit het zuidwesten waait. Matig, krijgt 304. Dan zetten we terug naar Pinkstermanje. Ja, het wordt een drege dobber voor de fietsers. Want we hebben uit een terugrein, lichterrein. Ja, letter in de midden, in de jontijd, de droege periode, maar misschien vanuit het noordwesten nog wel even de zinnen erbij. Temperaturen nu daar die binnen wel heeg, zou om bij de 18 of de 19 graden heen. En de wind matig en vrij krachtig uit het zuidwesten waait. We zeggen vooruit, tiesje een droge dag zet nou ligt, maar een temperatuur om bij de 19 graden heen. De zinnen is erbij. Op waasje, buien, zinnen. Ja, 21, 22 graden warmte. 21 graden op Tonsje, maar wat wie het er, flink wie het ik, maar een buiig waartype. En ik denk dat dat Wikse volgen waar nog wel even terugzetten naar het Takemieke Tonsje. We met de Pinkstermanje, maar weer even in het waarsje.